Ja, men is vanaf maandagochtend 7 uur aan de slag om te zorgen dat we vrijdagavond lekker los kunnen gaan met de eerste tv-opnames. Er wordt nu nog druk opgebouwd, maar dit weekend moet Roermond er zo uitzien. Guido Dieteren strijkt dan neer met zijn orkest op de markt om zijn 25-jarig jubileum te vieren. Hij verwacht daarbij bezoekers uit 30 verschillende landen. Ja, de kaartverkoop gaat lekker op het plein. Bij de horeca-arrangementen zijn er op de zondag wel nog goede plekken te krijgen. We zijn de laatste plekjes aan het vullen, maar dat gaat vanzelf goed komen. Ik kreeg net nog een berichtje uit Houston, Amerika, van Die Hard fans die willen komen, et cetera. Dus ja, mensen van allerlei plumage zullen hier zijn. Er komen ook een aantal touringcars, onder andere Denemarken zijn we veel op televisie. Je hoort wel eens dat artiesten de kaart ook vaak gratis weggeven of veel goedkoper om het toch vol te krijgen. Is dat hier ook in de orde? Nee, we hebben wel sociale tickets. Dat is ook de afspraak met het gemeentebestuur. We hebben allerlei sociale acties die we doen, zoals dat ik in het Laurentius ziekenhuis 4 optredens gedaan heb. Dus we hebben 11 sociale acties gedaan. Daar is het gemeentebestuur van op de hoogte. En daar maak je ook speciale prijs voor. Dat de mensen met een smallere beurs, of die ook voor de medemens zorgen, ook dit concert kunnen bijwonen. De gemeente Roermond steunt de concerten met een bijdrage van €225.000. De Stadspartij Roermond vindt dat veel geld voor een commercieel evenement, maar Dieteren wil niet op die kritiek ingaan. Ja, ik ben muzikant, ik ben geen politicus. Daar moet ze bij de politiek voor zijn. De orkestleider verheugt zich op het concertweekend en verwelkomt daarbij ook andere artiesten op het podium. We hebben Suzanne Segers als gastvrouw. We hebben Wendy Kokkelkoor natuurlijk, Serge Gulikers, onze popzanger. Nick Schilder uit Volendam, onze muzikale vriend. We hebben Emma Sophie, onze dochter. We hebben de Golden Tenors, internationale tenorengroep. Eigenlijk van 7:15 tot 11:15 één grote bruisende show. Van Ennio Morricone tot Avicii en alles wat ertussen zit. En of het een terugkerende concertreeks wordt die jaarlijks duizenden mensen naar Roermond weet te trekken? Ja, volgend jaar 2027 hebben we sowieso andere plannen. Dat was ook de afspraak met de gemeente. We gaan ook flink in Duitsland release. En we gaan naar Baltische Staten, Bulgarije, Denemarken, Zweden is de planning. Dus 2028 wellicht gaan we het doen. Maar we gaan natuurlijk goed evalueren met de gemeente of het de vruchtbare samenwerking is of niet. Onze carrière groeit flink. We vingen Remung een prachtige stad. En wie weet of we terugkomen dan in Roermond. Dat is aan beide partijen dan natuurlijk.